Inwoners van Leeuwerdorp hebben een hoop gevestigd op de gemeenteraad. Want zij kunnen als laatste een stokje steken voor de aanleg van een drukke bouwroute langs hun dorp. Wij vinden het erg omdat het al een drukke dijk is, een drukke weg is. Er zit hier verkeer op van de grote bedrijven die hier aan zitten. We hebben het recreatieverkeer en het landbouwverkeer. En dit komt er dan nog bovenop en dit is toch te veel. En verder in het nieuws vandaag. Oekraïners voelen zich hier thuis, maar willen ook terug. En ondanks faillissement houdt deze winkel vol. Goedenavond. Binnenkort dan valt de beslissing. Gaat het verkeer richting het vernieuwde en uitgebreide vakantiepark Waterpark Veersemeer in Arnhemuiden via Leeuwerdorp rijden of niet? In Leeuwerdorp zijn ze er niet gerust op. Bewoners halen dan ook alles uit de kast om te voorkomen dat de bouwroute straks langs hun dorp loopt. Wij zijn het er duidelijk niet mee eens omdat de bouwroute die ze willen kiezen langs de meeste huizen gaat en langs de meeste personen, maar ook langs een school en een kinderopvang. En als je ziet wat voor aantallen dat met zich meebrengt, dan praten we bijvoorbeeld over 12.000 verkeersbewegingen per jaar meer. Eind volgend jaar begint de uitbreiding van Waterpark Veersemeer. En dan moet er een goede route zijn om bouwverkeer over te laten rijden. Dit is de beoogde route. Het verkeer gaat bij Heinkesand de snelweg af, rijdt via de Nieuwe Rijksweg naar Leeuwerdorp en gaat dan over de dijk door het dorp via de weg bij het vliegveld richting het Waterpark Veersemeer. Wij vinden het erg omdat het al een drukke dijk is, een drukke weg is. Er zit hier verkeer op van de grote bedrijven die hier aan zitten. We hebben het recreatieverkeer en het landbouwverkeer. En dit komt er dan nog bovenop en dit is toch te veel. Zeker ook omdat hij voor het gedeelte in Borselen toch bij Leeuwerdorp langs het dorp loopt. Voor het vakantieverkeer wordt later een andere route aangelegd. Waarschijnlijk een rondweg rond Arnhemuiden. Maar bewoners vrezen dat het vakantieverkeer gewoon over de bouwroute gaat rijden, omdat die veel korter is. Degenen die daar van het park gebruik gaan maken, die komen toch veel uit Brabant en Duitsland, zeg maar. En als je dan bij de A58 bent en je ziet daar en je hebt een paar keer dan richting dat park gereden, dan weet je wat de verdeligste weg is. En dan kun je natuurlijk met je navigatie en je borden allemaal heel veel willen doen en sturen. Maar wanneer de mensen de verdeligste weg zelf gevonden hebben, dan zullen ze die kiezen. En wij denken toch vrezen toch dat dat deze weg is. En het zijn niet alleen de bewoners die dat denken. Het gemeentebestuur van Borselen denkt dat ook. Dat voorzie ik zeker en daar maak ik me ook wel zorgen om. Want uiteindelijk gaat straks het bouwverkeer erover rijden. In 2028 zijn de eerste woningen van het waterpark gereed. Dan komt er meer toeristisch verkeer richting het Veersemeer. Maar we hebben dan nog geen andere robuuste oplossing voor het waterpark. Dus daar gaan we mee aan de slag nadat we de bouwroute hebben vastgesteld. En bent u niet bang dat die robuuste oplossing misschien nog helemaal niet komt? We gaan daar gewoon over in gesprek en wat mij betreft gaat die er gewoon komen. De Leeuwerdorpers zien de bui al hangen en hebben het gevoel dat zij de lasten moeten dragen voor de lusten van een ander, namelijk de gemeente Middelburg en de eigenaar van Waterpark Veersemeer. Het is heel wrang dat dus Leeuwerdorp en dan de gemeente Borselen toch de rekening gepresenteerd krijgen van de grootschalige uitbreiding op het gebied van recreatie die in Middelburg, waarvoor Middelburg gewoon de ruimte heeft aan Driestar, zeg maar de ontwikkelaar van het park. Het actiecomité en de dorpsraad roepen de gemeenteraad op om niet akkoord te gaan met de bouwroute. Maar dan heeft Borselen alsnog een probleem, zegt de wethouder. Het is nu eenmaal zo dat dit de kortste route is richting het Veersemeer. Dus als straks de toeristen, die zijn er nu al en straks nog meer gaan komen, dan gaan die wel die weg kiezen. En dan hebben we in ieder geval geen goede weg met vrijliggende fietspaden richting het Veersemeer. En de tegenstanders overwegen juridische stappen als de gemeenteraad instemt met de bouwroute langs Leeuwerdorp. Het laatste post-voor sorteercentrum in Zeeland sluit de deuren. Het sorteercentrum in Goes gaat in augustus dicht. Aanleiding is de jarenlange daling van het aantal poststukken. Het werk wordt verplaatst naar Oud-Gastel. De 90 werknemers in Goes kunnen worden overgeplaatst naar die vestiging. Willen of kunnen ze dat niet, dan worden ze begeleid naar ander werk. In Goes zit ook een pakketsorteercentrum, maar dat blijft open. De 2 dodelijke slachtoffers bij het ongeluk in de Sluiskiltunnel gisteren zijn een 29-jarige man uit Nieuw-Lekkerland en een man van 39 uit Hendrik Ido Ambacht. De 2 zaten in de vrachtwagen die rond het middaguur kantelde in de tunnel. De 2 overleden ter plaatse. Door het onderzoek, de complexe berging van de vrachtwagen en de reparatiewerkzaamheden kon de tunnel afgelopen nacht pas weer open.
Wordt de Belgische kust straks de concurrent van de Zeeuwse? Het Vlaamse ministerie van Toerisme gaat miljoenen investeren in de Vlaamse badplaatsen. En in combinatie met een nieuwe imagocampagne moet dit meer toeristen naar de Belgische kust lokken. De Belgische kust kennen we vooral van heel veel hoogbouw. Maar er is toch ook laagbouw, zoals hier in De Haan, waar de sfeer allemaal wat gemoedelijker is. Maar wie goed kijkt, ziet ook achterstallig onderhoud. Jarenlang is er hier niet geïnvesteerd. En de minister van Toerisme wil nu dus investeren in Vlaanderen. Vanuit Vlaanderen werd er de voorbije jaren niet extra geïnvesteerd in de kust. Ik ga dat nu veranderen. Als nieuwe minister van Toerisme vind ik het heel belangrijk dat we van de kust terug eigenlijk de toeristische trekpleister maken. En daarvoor gaan ze miljoenen investeren in de Vlaamse badplaatsen. Maar nog voordat er een euro is uitgegeven, starten ze nu al een imagocampagne. Ja, de Belgische kust als hip en happening. Maar wordt het dan niet een concurrent van de Zeeuwse kust? Dat is absoluut niet mijn bedoeling. Mijn bedoeling is om de Vlaamse kust terug wat meer op de kaart te zetten. Om te zorgen dat er voldoende in wordt geïnvesteerd. En om aan toeristen duidelijk te maken dat iedereen hier ook welkom is voor een toegankelijke, voor een betaalbare vakantie. We gaan daar geen tweestrijd van maken met de Nederlandse kust. Ik ga naar beide heel graag. En ik denk dat dat voor heel veel Vlamingen en toeristen ook het geval is. Ziekenhuis Zorgzaam is niet te spreken over de medisch specialisten die in de PZC anoniem hun ongenoeg hebben geuit. 3/4 van de specialisten zou geen vertrouwen meer hebben in de directie vanwege gesprekken met ziekenhuis ADRZ over samenwerking, schrijft de krant. Zorgzaam zegt dat samenwerking nodig is om het ziekenhuis overeind te houden en dat specialisten dat juist erkennen. Zorgzaam verkeert financieel in zwaar weer. De organisatie moet ruim 14 miljoen euro bezuinigen. Het terrein van Bulkterminal Zeeland in Vlissingen-Oost staat te koop. Het bedrijf werd vorig jaar failliet verklaard nadat de gemeente het terrein voor een jaar sloot. Omdat de 3 directeuren het bedrijf als dekmantel zouden hebben gebruikt voor drugsmokkel. De sluiting kan eerder worden opgeheven als gemeente en politie akkoord gaan met de overnamepartner. Geïnteresseerden voor het terrein kunnen zich melden bij Noord Seaport. 3 jaar geleden ontvluchtten ze Oekraïne nadat Rusland hun land was binnengevallen. Het was het begin van een oorlog die nog steeds voortduurt. Duizenden vluchtelingen vonden onderdak in Nederland en ook in Zeeland werden ze op verschillende plaatsen opgevangen, zoals in Sint Maartensdijk. In maart 2022 kwamen de eerste Oekraïners aan, hier op de markt in Sint Maartensdijk. Toen nog met de gedachte, ik kan binnenkort weer naar huis. Я навіть не думала їхати так, але так сталося, що треба було їхати, бо ми в Україні, в Житомирі, живемо біля школи, і в школу попала ракета. І треба було дитину забирати і їхати десь її в таке місце, де було безпечно. Evert van Dijken en zijn familie gaven hen die veiligheid. Hij stelde met zijn vader hun hotel open en sindsdien zet hij zich op allerlei manieren in voor Oekraïne. We zien wat er gebeurt met de burgers, de gewone burgers. Ja, en kun je eigenlijk niet mee stoppen om die mensen te helpen, want die hebben het echt zwaar. Да, я переживаю дуже. Я лягаю спати, дивлюсь телефон, новини. Я встаю з цими новинами. У мене на телефоні стоїть програма тривоги. І я бачу всі тривоги, які мої рідні переживають в Україні. Ні, до цього привикнути, до війни просто не можна. Ну, це дуже тяжко. Війна там, в серці просто. І, я не знаю, я дуже переживаю, чесно вам скажу, тому що мені тут добре, затишно, люди дуже добрі, дитині дуже добре тут. Але серце моє на Україні. Intussen wonen er 75 Oekraïense vluchtelingen in het hotel. De mensen werken in de buurt, kinderen gaan naar school en er zijn binnen en buiten de opvang vriendschappen ontstaan. Toen ze hier in begin kwamen, ja, dachten ze een maand, 2 maanden, 3 maanden. Dus ze waren helemaal niet bezig met hun toekomst hier in Nederland. Maar nu na 3 jaar zie je gewoon dat de mensen bezig zijn met hun toekomst hier in Nederland. Я хочу повернутися на Україну. Але я вам скажу тут таке. Дитині моїй дуже тут подобається. І він хоче залишитись в Голландії. Я кажу, це чесно, він, але я ні. У нього вже є свої друзі, у нього школа.
я повернусь. Але не знаю, як буде, бо це мій онук, а як будуть вирішувати потім, не знаю. Головне, щоб дитині було безпечно. Vorige maand sloot het merendeel van de blokkerwinkels definitief de deuren. Maar de keten is niet overal verdwenen uit het straatbeeld. Want er zijn nog zo'n 40 winkels die onder de naam van de keten verder gaan. Waaronder 1 Zeeuwse vestiging in Hulst. En dat leidt nog geregeld tot verbazing. Sommige mensen, zijn nog open. Die parkeren op de markt, de grote markt in Hulst. En dan zeggen ze, zijn jullie nog open? We komen even binnen. Klaar, dus dat gebeurt dagelijks nog. En in Hulst zijn we de enige in Zeeland. En dan is het kortbij Roosendal, Etteleur, Maden, dat zijn dan de winkels kortst erbij. En dan is er weer verder in het land in. De reden dat deze vestiging van de huishoudketen nog open is, heeft er alles mee te maken dat de winkel wordt gerund door een zelfstandige winkelier die niet in dienst was bij de keten. Dat hij nog de enige is in Zeeland, merkt hij aan zijn klandizie. We hebben zelfs mensen uit Middelburg, Goes, Terneuzen, Axel, Zaamslag. Dus die zijn toch gewend om de blokkerwinkel te kopen. Ik vind dat het bij het straatbeeld hoort. Ik wil niet zeggen dat ik blokker-fan ben, maar het is wel, het hoort er toch bij. Dus u gaat weer heel veel kopen om zo overeind te houden? Ik denk niet dat mijn man daar blij van wordt, maar ik ga mijn best doen. Ik weet niet hoe jouw dag was, maar voor het weer was het een rustige. Die startte met mist en hier en daar een klein buitje bij maximaal 10 graden. Morgen start droog met zon. In de middag maakt de zon alweer plaats voor bewolking. En vervolgens ook weer voor regen, bij wederom maximaal 10 graden. Donderdag nog een dipje met regen, maar tegen het weekend droger en vooral ook zonniger. Dus zoals het er nu naar uitziet, hoeven de carnavalsverenigingen in ieder geval niet te vrezen voor regen en hun papier-maché-creaties. Tot zover deze Zeeland Nieuws van vandaag. Volg ons online op Instagram, Facebook, maar natuurlijk ook via onze app of onze site. En dan hoef je niks te missen van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu nog een hele fijne avond.